Normaal doe ik elke maand een filmpje met mijn favoriete producten van de afgelopen maand. Maar omdat het nu december is en het jaar eigenlijk bijna voorbij is, heb ik deze maand een filmpje met mijn absolute favoriete producten van het hele jaar. En dus niet zomaar de producten die ik in december veel heb gebruikt of zomaar de producten die ik dit jaar veel heb gebruikt. Maar echt de producten gewoon, ja, die ik echt geweldig vind en waar ik heel erg van onder de indruk was. En die ik dit jaar heb ontdekt. En ja, dingen die gewoon echt memorabel zijn voor dit jaar. Dus die ga ik jullie laten zien. Ik heb het filmpje van vorig jaar ook even teruggekeken. Want vorig jaar heb ik ook zo'n filmpje gemaakt. En toen viel me op dat ik vooral heel veel nagellak als favoriet had. En ik merk dat mijn nadruk, zeg maar, elke keer weer een beetje verschuift. Soms ben ik weer echt helemaal into huidverzorging. Andere momenten weer heel erg op make-up. En dan weer heel erg op nagellak. Dus het verschilt gewoon. En toen ik mijn favorieten begon te verzinnen van dit jaar, toen realiseerde ik me ook dat ik dit jaar eigenlijk, ja, ik heb wel heel veel mooie nagellakken gebruikt en ontdekt. Maar er waren er maar heel weinig die er echt uitsprongen. Nou, twee die er dus wel voor me uitsprongen. Dat zijn NYC Full Metal Jacket. Dat is deze. En je ziet eigenlijk al in het flesje hoe mooi die is. Dit is gewoon echt super metallic, shiny, ja, echt mega glanzend goud. Dat is dus deze. Ik weet alleen niet of dit nou een limited edition is of niet. Ik hoop het niet. Echt, laat deze in het vaste assortiment zitten. Hij is fantastisch. En bovendien is het echt een budget nagellak. Hij kost iets van 3 euro, dacht ik. En de andere, dat is Tarte Deco van Essie. En ook deze heb ik zo extreem veel gedragen dit jaar. Ik denk dat dit uiteindelijk mijn meest gedragen nagellak is, denk ik. Dit jaar ontdekte ik helemaal de kleur koraal. Nou, je kan het ook op dit moment zien. Ik dacht, ik doe even wat kleurrijks aan vandaag. En daardoor heb ik deze nagellak dus ook heel erg veel gedragen. De kleur is echt heel erg mooi. Hij is aan de ene kant vrij fel, maar aan de andere kant heeft hij ook een beetje, ja, een zacht stoffen gewaasje eroverheen. Echt heel bijzonder. En de houdbaarheid is ook nog eens fantastisch. Want hij blijft echt dagenlang gewoon perfect zitten. De parfum die ik dit jaar heel veel gedragen heb, dat is deze Oh So Fresh van Marc Jacobs. En op zich, deze fles is nog niet zo heel erg leeg. Maar ik had er een kleine, of die heb ik nog steeds, een kleine tasverpakking van. Volgens mij is het iets van 15 milliliter. En die heb ik echt heel erg veel gedragen. En op een gegeven moment, toen ik van de zomer op het vliegveld was, toen dacht ik, nou weet je wat, ik ga hem nu eindelijk full size kopen. Dus ik heb hem toen tax-free, heb ik hem daar gekocht. En het is zo'n lekkere, frisse geur. Ik hou heel erg van frisse geuren. Totaal niet van zware, volle, zoete geuren. Maar dit is echt een heerlijk frisse, toch wel licht zoetige, fruitige, bloemige geur. Nou ja, na deze beschrijving snappen jullie er uiteraard helemaal niks meer van. Maar hij is echt heel erg lekker. Qua verzorging heb ik ook nog twee producten die ik dit jaar eigenlijk heel erg heb ontdekt. Ze zijn niet nieuw, althans niet in de winkel, voor mij nog redelijk wel. De eerste daarvan is de Olive Body Butter. Nou, die is uiteraard voor mij helemaal niet nieuw, want die heb ik de afgelopen 4 jaar al genoeg bij de Body Shop gezien. Maar ik moet heel eerlijk zeggen dat ik hem tot afgelopen zomer zelf niet echt had gebruikt. Ja, een heel klein beetje, maar ik had er nooit zelf een grote pot van gehad. En op een gegeven moment ben ik deze en de scrub gaan gebruiken en ik was gewoon echt helemaal om. En het was eigenlijk heel grappig, want dit product ligt echt al jaren in de winkels. En zoals ik al zei, ik heb hem echt zo ontzettend vaak bij de Body Shop uiteraard gezien en verkocht en samples van gemaakt en wat dan ook. Maar ja, hij sprak me gewoon nooit aan. En toen dacht ik op een gegeven moment van, goh, laat ik hem toch maar eens proberen. En hij is, ja, het is echt een hele frisse, neutrale geur. Hij heeft ook wel iets kruidigs en hij is ook een beetje unisex, want hij wordt ook heel erg vaak aan mannen verkocht. Maar ja, het is echt, ik ben dol op de neutrale body butters van de Body Shop. Dus vooral de Shea Butter, die vind ik echt fantastisch. En nu dus deze ook, echt, hij is heerlijk. Zoals jullie weten vind ik huidverzorging voor het gezicht ook heel erg belangrijk. En ik heb echt talloze producten dit jaar gebruikt. Maar één product wat er echt voor mij uitsprong, dat was de Redness Solutions Crème van Clinique. En Clinique is ook echt zo'n merk wat ik dit jaar echt helemaal heb ontdekt eigenlijk. Wederom een merk wat al
echt jaren razend populair is. Maar doordat ik ooit het drie-stappen-systeem had geprobeerd en dat echt helemaal niks vond, ja, heb ik daardoor echt er niet zoveel van geprobeerd. Op een gegeven moment hadden ze van die kleine reissetjes met erin mini-producten. En toen had ik onder andere die van de Redness Solution serie gekocht. En daar zat dus deze crème in. En ik denk dat ik dat setje echt wel iets van een half jaar in huis had, totdat ik het pas echt goed ging uitproberen. En toen ging ik deze crème testen en ik had echt zoiets van, wauw, deze is gewoon echt perfect voor mijn huid. Ik heb op zich niet een hele gevoelige huid. Ik kan heel veel hebben. Maar ik krijg wel heel snel rode plekken in mijn gezicht. Vooral omdat mijn huid zo licht is. Dus ja, dan als je dan een beetje geïrriteerde huid hebt, dan valt het veel sneller op dan wanneer je een iets donkerdere huidskleur hebt. Dus waar deze heel erg fantastisch voor is, is dat als ik deze heb aangebracht, dan zie je echt gewoon 5 minuten later dat mijn huid echt helemaal rustig wordt. En dat het helemaal gekalmeerd is, dat echt de tint helemaal egaal wordt. En dat is zo, ja, bijzonder eigenlijk, dat je meteen daar die werking van ziet. En verder past hij ook gewoon heel erg goed bij mijn huid qua voeding. Hij is gewoon echt precies vet, maar toch niet te vet voor mijn huid. Dus ja, ik vind deze echt fantastisch. Qua make-up heb ik natuurlijk ook een aantal favorieten. Dat zijn er nog best wel een aantal. Laat ik beginnen met de Real Techniques kwasten. Dit was echt wat make-up betreft de allergrootste ontdekking van dit jaar. Dit zijn de kwasten van de Samantha Chapman van Pixiewoo. En ik had er natuurlijk al heel erg veel van gehoord, maar ze waren niet in Nederland te koop. En je kon ze dan wel weer bestellen, maar dan moest je echt heel veel verzendkosten betalen. En op een gegeven moment waren ze te koop bij iHerb.com. En daar hoefde je niet zoveel verzendkosten te betalen. En bovendien waren ze daar in dollars, waardoor ze een stuk goedkoper waren dan op andere plekken. Dus toen op een gegeven moment heb ik deze besteld. En het begon met een setje van, ja, een stuk of 4 of zo. En dan nog wat los kwasten erbij. En inmiddels heb ik bijna de hele serie in huis. Omdat ik ze gewoon zo geweldig vind. Ik heb een hele review, of in ieder geval een filmpje van alle kwasten gemaakt, waarin ik vertel waarom ik ze zo fantastisch vind. Maar ik vind ze vooral geweldig, omdat de kwaliteit en prijsverhouding gewoon ontzettend goed is. En ook omdat er gewoon een aantal unieke kwasten tussen zitten, die je bij geen enkel ander merk tegenkomt. Mijn absolute favoriete kwasten zijn denk ik toch wel deze drie. Dit is de Buffing Brush. En sorry dat hij een beetje vies is, maar ik heb hem vanochtend voor mijn foundation gebruikt. De andere is de Stippling Brush. Met deze daar moest ik eventjes inkomen. Maar inmiddels vind ik hem ook echt heel erg fijn voor foundation. Zeker voor wat vloeibaardere foundation. En als laatste, even kijken, hoe heet jij ook weer? De Deluxe Crease Brush. Dat is deze. En dit is een fantastische kwast voor je concealer. Dus ja, dit waren echt de kwasten van dit jaar voor mij. Zoals jullie misschien nog wel kunnen herinneren, was januari van 2012 de budgetmaand bij Pinkie Polish. En toen heb ik allerlei budgetproducten uitgetest en gereviewd en ontdekt en wat dan ook. En iets wat me heel erg is bijgebleven daarvan, dat zijn deze. En dit zijn de Essence Long Lasting Eye Pencils. En deze zijn zo goed. Het is echt bizar bijna hoe goed deze zijn. Zeker als je kijkt naar de prijs van de potloden. Volgens mij zijn ze €1,50 per stuk. En als je een potlood zoekt wat serieus de hele dag geen kant op gaat, dan moet je echt deze hebben. Ze hebben zo'n draaisysteem, waardoor je ze weer omhoog en omlaag kan draaien. En ze lijken daardoor ook heel erg op de Technical Liners, zo heette die volgens mij, van MAC. En dat is eigenlijk een beetje hetzelfde idee. Dat zijn ook van die long-lasting, waterproof-achtige potloden. En twee kleuren die ik heel erg veel daarvan heb gebruikt, dat zijn de zwarte en de bruine. Maar deze turquoise is ook heel erg mooi en je hebt ze inmiddels ook nog weer in allerlei andere kleuren. En ze zitten gewoon in het normale essenschap. Dus ze zijn gewoon bij bijna alle filialen van Kruidvat verkrijgbaar voor €1,50. Echt een aanrader. Dit jaar werden in Nederland de 24-hour color tattoos van Maybelline gelanceerd. En ik moet zeggen, ik heb er nog steeds niks over geschreven. En ik denk dat ik dat nog wel een keertje ga doen. Maar volgens mij heb ik hem al wel in een filmpje laten zien. Ook al weet ik dat inmiddels ook niet meer zeker. Maar een van de color tattoos die ik dus heel erg veel heb gebruikt, dat is On & On Bronze. En dat is
deze. En dit is een beetje een bruinige, metallic, goudachtige kleur. Echt heel erg mooi. En deze vind ik echt geweldig om onder een beetje goudachtige oogschaduw te doen. En dan vooral onder een oogschaduw die van zichzelf vrij transparant is. Maar als je hem dan eens over deze heen doet, ziet het er echt geweldig uit. En bovendien, omdat het dus een waterproof crème oogschaduw is, blijft je eigen oogschaduw ook nog veel beter zitten. Ik moet wel zeggen dat ik er bij mij in elk geval nog een oogschaduwbasis onder moet gebruiken. Omdat het anders toch wel een beetje in de lijntjes gaat zitten. Maar heel veel mensen kunnen gewoon alleen deze gebruiken en dan blijft het de hele dag op zijn plek. Een van de oogschaduws, wat dus wederom een favoriet van dit jaar is, die ik dus heel erg veel over deze heb gebruikt, dat is Oh It's Toffeeful van Catrice. En dat is deze. En dit is een van de tinten die dus dit jaar nieuw is uitgekomen. Als ik het me goed herinner. In elk geval echt, als Catrice ooit besluit deze uit het assortiment te halen, dan keten ik mezelf ongeveer aan hun deur vast om te zorgen dat ze dat niet gaan doen. Want dit is echt, een van de allermooiste kleuren die Catrice in het assortiment heeft. En ik heb er inmiddels wel wat backups van in huis, maar je weet natuurlijk maar nooit. Maar dit is gewoon echt de meest perfecte kleur om gewoon hup op het hele bewegende ooglid en in de arcadeboog aan te brengen. Eyeliner erbij, mascara erbij, klaar. Als laatste favoriet op make-up gebied heb ik nog de BB Cream van Garnier. En dan voor de gemengde tot vette huid. En in mijn reviews hierover was ik ook echt meteen helemaal razend enthousiast. Ik was in eerste instantie geen fan van de originele BB Cream van Garnier. Later ben ik daar nog wel iets op teruggekomen en vind ik hem op zich best aardig. Het is gewoon net wat je ervan verwacht. Maar toen deze uitkwam had ik echt zoiets van, wauw, deze is fantastisch. En wat ik er vooral heel erg fijn aan vind is dat hij een hele mooie dekking geeft. Hij geeft echt een medium dekking. Dus niet zoals die andere dat eigenlijk gewoon een lichte dekking geeft. Echt een medium dekking. En hij geeft de huid een hele mooie gezonde gloed. En toen ik deze reviewde, toen vergeleek ik hem al met mijn Chanel Vita Lumière Aqua. Wat een naam. Chanel Vita Lumière Aqua Foundation. Wat vorig jaar vooral, of nou ja, ook misschien dit jaar wel. Nou, wat sowieso een van mijn favoriete foundations is. Maar die gewoon knetterduur is. Die is 40 euro als ik me goed herinner. En deze is 10 euro. En ik vind eigenlijk dat op de huid dat ze gewoon nagenoeg hetzelfde effect geven. Maar dan dus voor heel wat minder. En ja, het is gewoon ik vind het vooral een mooie foundation. Niet zozeer een huidverzorgingsproduct, maar vooral gewoon een mooie foundation die je over je dagcrème heen kan gebruiken. Nou, dat waren ze. Mijn favoriete en meest opmerkelijke producten van 2012. En ja, het was qua beautyproducten een goed en afwisselend jaar, om het zo maar eventjes te zeggen. En ik denk dat dit gewoon ook echt de producten zijn die ik dit jaar het meest interessant, het allerbest en vond en gewoon die absoluut echte aanraders zijn. Ik ga ook nog een filmpje opnemen met mijn favoriete non-beauty dingen van dit jaar. Want het leek me wel leuk om daar ook eventjes wat dingetjes over te vertellen. En ook ja, volgens mij heb ik dat nog nooit eerder gedaan. Dus dat is ook alweer eens leuk voor de verandering. Nou, jullie gaan de komende paar dagen nog allerlei filmpjes en artikelen zien. Maar voor nu wens ik jullie alvast nog even een fijn staartje van 2012. En tot de volgende keer. Doei!